neergezet als een crimineel. Ja. Ik ben maar een hele simpele jongen uit Zeeland. En ik zit niet in het terrorisme en ook niet in de drugs. Dus ja. Ik denk dat ongeveer 1 op de 6 mensen bij een bank nu bezig is zijn eigen cliënten te onderzoeken. Dat is niet echt gezond. Aleid en Bert zijn inmiddels allebei gestopt met werken. Bert was procesmanager, onder andere bij financiële instellingen. En Aleid heeft zelf bij de bank gewerkt. Ik heb 24 jaar voor ING en aanverwante bedrijven zoals Nationale Nederlanden gewerkt als operational risk manager. Had jij jezelf als risico gezien? Nee. Nee, ik zie mijzelf niet als een risico. Wij doen totaal wat daaronder zou kunnen vallen. Veel contante stortingen, overboekingen naar vreemde landen. Dat doen wij allemaal niet. Dus ik begrijp niet waar dit vandaan komt. Aleid en Bert krijgen, totaal onverwacht van hun bank, ING, de vraag of ze willen verklaren waar hun eigen geld vandaan komt. Uit het niets. Totaal uit het niets. Ja, daar staat bij. In sommige gevallen schrijft de wetgeving aan ING voor dat de herkomst en bron van het vermogen wordt onderzocht. Zonder deze informatie kunnen wij niet voldoen aan onze wettelijke verplichting. Dat kan gevolgen hebben voor de bankrelatie. Dat is het enige wat je krijgt. Ja. Niet van u hebt zoveel overgeboekt of u hebt dat artikel gekocht. Helemaal niets. In de wet ter voorkoming van witwassen en financieren van terrorisme, de WWFT, staat dat banken onderzoek moeten doen naar hun klanten en ongebruikelijke transacties moeten melden. Maar wat is een ongebruikelijke transactie? Dat bepaalt de bank deels zelf. Om te bewijzen dat een transactie ongebruikelijk is, stelt de bank je vragen als: waarvoor gebruikt u het contant opgenomen geld? Of wat is de herkomst van het geld dat is overgeboekt? De bewijzen die je vervolgens aanlevert om je onschuld te bewijzen, bewaart de bank 5 jaar. De ongebruikelijke transactie wordt sowieso door je bank doorgestuurd naar de Financial Intelligence Unit. De FIU checkt vervolgens of jouw gegevens voorkomen in politiesystemen en bepaalt of jouw transactie ook echt verdacht is. Zo ja, dan wordt die doorgestuurd naar de opsporingsdiensten. Dit alles wordt je als verdachte klant niet verteld. Als banken niet of onvoldoende de WWFT naleven, riskeren zij een hoge boete. Dus de overheid delegeert de opsporing van witwassen aan de commerciële banken en beboet ze als ze dat onvoldoende doen. ING schikt voor honderden miljoenen euro's, omdat de bank nalatig is geweest bij het voorkomen van witwassen. Het gaat om 775 miljoen euro. Weer een bank die een stevige tik op de vingers krijgt. ABN AMRO moet 5 miljoen rekeningen beter controleren op verdachte transacties. De Volksbank overtreedt de anti-witwasregels en krijgt een boete. De Rabobank heeft een boete van 1 miljoen euro gekregen voor hun gebrekkige controle op witwassen. Opnieuw wordt ING in verband gebracht met witwassen. Banken zijn doodsbang voor boetes, dat is het verhaal. En dat speelt zeker mee, zo bevestigt Helene Erftemeijer, coördinator witwasbestrijding bij de Nederlandse Vereniging van Banken. We hebben sinds 2018 bij een aantal banken grote boetes gezien voor het onvoldoende uitvoeren van dat klantenonderzoek. We moeten ook oppassen dat we niet doorslaan en van alles van iedereen gaan vragen. In de praktijk gaat het vooral om dossiers vullen, zodat banken kunnen aantonen dat ze goed klantonderzoek doen. Dat merkt advocaat Anke Veenstra in de praktijk. Ze is gespecialiseerd in fraudezaken en strafrecht. Het lijkt een soort rupsje nooit genoeg te zijn. En dat wordt eigenlijk wat mij betreft allemaal geïnitieerd door de overheid, die het allemaal verlangt van die WWFT-instellingen zoals banken, dat ze dit soort dossiers opbouwen, vastleggen. Er wordt niet serieus gewerkt aan bestrijding van witwassen of iets dergelijks. Blijkbaar schieten ze liever met hagel om het dossier te vullen dan dat ze serieus hiermee aan de slag gaan. Op dit moment worden er ruim 2 miljoen meldingen van ongebruikelijke transacties gedaan per jaar. En daarvan wordt slechts een gedeelte aangemerkt als verdacht. Ergens onder de miljoen. Dus ja, dat zou je kunnen kwalificeren als een schot hagel. Ja. Maar wat is dan eigenlijk een ongebruikelijke transactie? Ongebruikelijk is een definitie die zich laat invullen door de instelling zelf. Zij moeten zelf een afweging maken waar ze de risico's zien. De bank mag dus zelf bepalen wanneer iets een risico is. Hoe ze dat doen, legt de Nederlandse Vereniging van Banken uit aan de hand van een voorbeeld. Een Chinese student komt studeren in Nederland. Heeft een studentenrekening en daar komt een groot bedrag binnen. Laten we zeggen meer dan 30.000 euro.
Dat is misschien ongebruikelijk op een studentenrekening. Dat kan reden zijn voor een bank om een vraag te gaan stellen. Studenten gebeld. Ja, zij komt hier 4 jaar studeren in Nederland. Zij heeft het geld van haar ouders hier gekregen om ook in die 4 jaar hier te kunnen wonen, studeren en leven. Een hele plausibele uitleg. Ook als we zien dat het inderdaad komt van haar ouders. Logisch. Maar wat je dan niet wil, en dat had wellicht de toezichthouder in het verleden wel gevraagd, dat ik dan ook nog zou moeten gaan uitzoeken of die ouders wel dat geld hadden kunnen verdienen om aan hun dochter te kunnen geven om hier te studeren. Dat is echt wel een punt waar dat stopt. Peter raakt eind jaren 90 een groot deel van zijn zicht kwijt door een ernstig auto-ongeluk. Zijn hulphond Tinus is zijn steun en toeverlaat. Knappe hond, hè? Peter heeft uiteindelijk, na jarenlang procederen, een kleine schadevergoeding gekregen. Hij is van de oude stempel. En we zijn mijn vader altijd. Je moet altijd zorgen dat je cashgeld achter de hand hebt. Maar soms wil hij zijn bankrekening weer wat aanvullen en doet dan wel eens een storting. Nu stortte hij 2000 euro. En daar zaten briefjes van 200 bij. En toen kreeg ik op een vrijdagmiddag een mail van de bank. En daarin stond dat ze kennis met mij wouden maken. En dat ze op mijn rekening een storting hadden gezien. En daar wouden ze met me over praten, omdat daar gegevens van ontbraken. Toen had ik meneer Huppel de Pup van de Rabobank aan de lijn. Een hele aardige man overigens, niks mis mee. En toen zegt hij van ja, we hebben een transactie van u gezien. En daar zaten briefjes van 200 bij, hoe komt u daaraan? Ik zei, hoe kom ik daar? Ik zei, wat is dat nou een rare vraag? Ja, zegt hij, niet veel mensen hebben briefjes van 200. Ja, dan moet je een heleboel dingen over je privéleven gaan vertellen. En daar heb ik eigenlijk niet zoveel zin in. We ontmoeten advocaat Hendrik Jan Bos thuis. Hij is gespecialiseerd in fiscaal recht. Want ben je verplicht informatie over de herkomst van je geld aan je bank te geven? Of mag je dat ook weigeren? Als je niet zegt wat de bank wil horen, laat ik het zo maar zeggen, dan kan de bank je rekening opzeggen. Ik heb meegemaakt van een gezin, daar had de vader een antwoord gegeven wat de bank niet aanstond. En toen hebben ze niet alleen van die man, maar ook van zijn vrouw, zijn volwassen dochters en de schoonzoon, ze allemaal de privérekening opgezegd. Dat is alsof je met een kanon gaat schieten omdat iemand heeft gehoest. Het slaat helemaal nergens op. En zo benadrukt de advocaat, zonder bankrekening kan en ben je helemaal niks. Dan kun je geen transacties meer doen. Je kunt geen benzine voor je auto kopen. Je kunt het schoolgeld voor je kinderen niet betalen. Je kunt helemaal niks meer doen. De maatschappij is zo ingericht dat iedereen, de banken en de overheid wil dat alles via de bank gaat. Contant geld is bijna ondeugend. En dan doe je het via de bank en dan blokkeren ze je rekening. Ja, dan drijf je iemand tot wanhoop. En dat weten Aleid en Bert als geen ander. Nadat ze de eerste vraag, waar komt uw vermogen vandaan, hadden beantwoord, komt er een tweede vraag. Na een week komt de volgende. Er staat weer een bericht voor u klaar. En toen kwam het verhaal, wat is uw saldo bij andere banken? Of u kan uw belastingaangifte indienen. Nou, niet of. Nou ja, of en. En. Waarom is het verontrustend als banken je belastingaangifte hebben? Het uitgangspunt is nu dat die ook niet voor andere doeleinden wordt gebruikt. Maar het kan natuurlijk ook best op enig moment zo zijn dat commerciële partijen als banken het ook interessant vinden om dat soort informatie te gaan analyseren in het kader van commerciële activiteiten. Of dat ze dat willen delen met andere partijen die bereid zijn om daarvoor te betalen bijvoorbeeld. Op het moment dat je dus dat risicoprofiel wil weten, ook vanuit mijn eigen achtergrond, dan komt het antwoord van ja, wij kunnen ons beleid niet delen. Als ik dan aangeef van ik ben helemaal niet geïnteresseerd in jullie beleid, ik ben geïnteresseerd in welk profiel er aan mij hangt. Nooit antwoord gehad. Aleid weet dus niet waarom de bank haar verdenkt. Naast dat ze heel lang bij ING heeft gewerkt, zijn ze samen al ruim 40 jaar klant. Er zijn 24 jaar lang transacties geweest vanuit ING naar mijn vrouw toe, tweede salaris. Onbegrijpelijk. Nou ja, wij zijn recent verhuisd en daar hadden we ook een hypotheek voor nodig. En blijkbaar hebben ze dus geld gegeven aan mensen die ze niet kennen, want deze vragen zijn daarna gekomen. En blijkbaar vinden ze dat een heel normaal verschijnsel. Dus ING doet duidelijk heel weinig aan het daadwerkelijk uitvoeren van die wet, maar doet heel veel aan het gewoon bashen van hun klanten. Aleid en Bert weten nog steeds niet waar ze nu staan en of het onderzoek nu is afgerond.
Dat geldt ook voor Peter. Tien is links. Want ik heb wel het idee dat als je eenmaal een keer hebt aangeschreven, dat je wel in de gaten gehouden wordt. Dat gevoel heb ik wel, ja. Ik ben gewoon een hele simpele burger. Ik heb het saaiste leven van de mensen hier uit Zeeland. Ik bedoel, ik doe niet zoveel. En ik kan ook niet zoveel. Dus ja, dan denk ik van, waarom in godsnaam? En dan ben je dan 64 voor geworden. Je weet dus niet waarom je er wordt uitgepikt. Je weet ook niet of het onderzoek nu is afgerond. En je kan ook nog eens niet weigeren. Terwijl je in het strafrecht als verdachte wel het recht tot zwijgen hebt. Dat is een gevaar voor je rechtspositie. In onze praktijk dan ook weer de lastige situatie dat in het kader van zo'n opsporingsonderzoek iemand voor een verhoor wordt uitgenodigd door de FIELD, een beroep kan doen op zijn zwijgrecht en een paar weken later een brief krijgt van de bank met de mededeling: goh, we hebben in de krant gelezen dat u betrokken bent in een strafrechtelijk onderzoek naar witwassen. En eigenlijk krijg je dan de hele vragenlijst van de FIELD nog weer voor je neus met het vriendelijke verzoek om daar een antwoord op te geven, want anders wordt je bankrekening gesloten. En dat geeft eigenlijk een heel schurend patroon in de twee rechtsgebieden door elkaar heen. En dan ligt het criterium waarop een bank tot onderzoek overgaat ook nog eens heel laag in Nederland. Nederland is inderdaad een uitzondering op de regel. In de meeste Europese landen wordt als uitgangspunt gehanteerd dat je een melding doet van een verdachte transactie, waarbij de drempel net iets hoger ligt met net iets meer bewijs of grondslag voor een verdenking van witwassen. Terwijl in Nederland wordt aangesloten bij een iets lager criterium, de ongebruikelijke transactie. En dat maakt het dus ook dat heel makkelijk heel veel informatie kan worden opgevraagd bij de minste of geringste twijfel die een WWFT-instelling zoals een bank heeft. Nou, het is niet zozeer dat we meer doen. Het klinkt verschillend, maar als ik je een voorbeeld mag geven. Als ik morgen 220.000 euro op mijn rekening krijg, dat is ongebruikelijk, dan gaat de bank me bellen. Van, goh, mevrouw Erftemeijer, we zien iets ongebruikelijks. Kunt u dat voor ons toelichten? Nou, mijn zoon, net afgestudeerd. We hebben zijn studieappartement verkocht. De bank ziet, geld komt van de notaris. Dan is het heel ongebruikelijk voor mij. Maar is niet verdacht. Het is een logische verklaring. En op dat moment zal een bank dus ook geen melding doen. Dus wel ongebruikelijk, maar dat levert niet een melding op. En daarmee verschilt het niet zo heel erg veel van wat er in andere Europese landen gebeurt. Waarom heet het dan toch anders? Nou, misschien is dat precies wel wat je zegt. Het heet anders. Misschien hadden we het gewoon anders moeten noemen. Ik vind het te zot voor woorden. Dit is wel een taak voor de overheid, namelijk. Als je vindt dat iemand verdachte is, iets verdachte doet, net als bij justitie, dan onderzoek je dat en dan zeg je tegen de bank: dit is een foute meneer, die doet foute zaken, die mag je eruit knikkeren. Maar niet dat privépersonen detectiveje gaan spelen en gaan uitzoeken waar jij je geld aan uitgeeft. Ben je helemaal beduveld? Eigenlijk leven we toch in een rare wereld. Dat je heel je privacy op tafel moet leggen om gewoon simpele geldzaken te kunnen doen. Nou, als wij een groot risico zijn, dan denk ik dat 99% van de inwoners van Nederland een groot risico is.